Welkom terug bij de oude camperwereld. Vandaag gaan we bij de firma Vinken een integraal camper bekijken. We gaan van buiten alles bekijken en we gaan ook van binnen alles bekijken. En Jan van firma Vinken die gaat ons uitleggen alles over deze integraal camper. Jan, goedemiddag. Goedemiddag, welkom. Dankjewel dat we weer terug mochten filmen hier zo bij de firma Vinken. Jan, een geweldig mooie grote integraal camper. Wat een ding, hè? Ja, dat is echt iets moois, hè. Dan kom je met een bus aan, hè. Ja. En welk merk hebben we hier weer? Ja, Weinsberg. De Weinsberg van de firma Vinken. Ja. Jan, kan je iets vertellen over deze integraal camper? Nou, je hebt dus integraal en half integraal. En integraal, dat betekent dat je voor bij de cabine veel meer leefruimte krijgt. En dat daar ook het bed in de cabine hangt, het extra slaapbed. En daarom moet hij voor ook rechter zijn. Hij is net zo lang als de meeste andere half integraals, is het net zo hoog. Alleen dat stuk ruimte heeft hij extra, waardoor hij ook veel robuuster uitziet aan de buitenkant. Ja. De uitstraling is veel anders. Ja. Deze heeft dus zo op zijn Duits gezegd zo'n hoebed, hè? Ja. Een extra bed, maar je kan ze ook krijgen zonder extra bed voor. Dat hè? kan wel. Ja. Ja, dat kan wel, maar standaard zit hij erin. Standaard zit in. Dus Yep. als je niet wil, moet je hem eigenlijk bij nieuwbestelling opgeven zonder extra. Zonder extra bed. Oké. Ja. Nou Jan, laten we Nou ja, eens, dan kom je alles langslopen. tegen. Hè. Kijk, waar heel veel mensen altijd heel erg in geïnteresseerd zijn, is hoe groot is de garage? Want kunnen mijn fietsen daarin? Jawel hoor, die kunnen hierin. Jan, hier kan gewoon ook een scootertje in. Ja, een scootertje. En zelfs heb je daar op dit moment van Thule ook weer een mooie geleiderek. Dus wat je vast je frame hierop monteert en dan haal je dat rek naar buiten. Ja, zet je buiten de fietsen erop. Of je laat het binnen staan en je hebt een oprijplaatje waardoor je dus je scootertje daar zo in kunt duwen of rijden. En ja, dat is allemaal steeds meer voorzien. Hè. Vroeger hadden we qua telefoon hadden we zo'n bakbeest ergens. En dat werd steeds kleiner totdat we dit kregen. En zo gaat dat hier ook. Hè. Die Thule-ontwikkeling en die Dometic-ontwikkeling en die camper-ontwikkelingen, die gaan steeds verder, steeds compacter, lichter en steeds meer comfort. Ja, Jan, wat je bij de nieuwe camper steeds meer ziet, hè, dus dat er alle elektronica achterin ingebouwd is. Is dat bij deze ook? Of, Nee, deze niet. Deze zit aan de zijkant gebouwd. Hier zit het allemaal nog in de zijkant. Ja. Maar is echt een ruimte. Ja, hier kan wat hè? in. Nou, en hier zit dus aan twee zijden een luik. Dat is dus mede om dat je ook altijd elkaar kunt helpen als je de fietsen erin moet zetten en je hebt niet die mooie slide. Aan de zijkant ook, hè? Zie je Ja, hier ook netten. allemaal netten. Allemaal netten zitten, dat je echt... je kunt van alles vastmaken, hè? En allemaal die ogen. rails, ja, en die Je kan ogen. alles goed borgen. Ja. En dit is hier dat is voor de markies, denk ik, hè? Ja, dit is voor de luifel. Want die kan je ook eventueel elektrisch uitgevoerd krijgen, Ja. als je dat wil. Ja, dat kan. Nou, en hier hebben we dus zo'n LED-stripje onder zitten, zoals ik je een paar weken terug liet zien. Hè? Ja, echt heel mooi, hè? Ja. Ik vind het echt wel, dat heeft wel iets. Ja. Mooi licht. Dus, dat is gewoon lekker licht onder de luifel als die uitstaat. Nou, hier hebben we dus de gasflessenhouder. Kijk, en dan is dat wat makkelijker om de flessen op te zetten. En dat is weer met dat crash-systeem, hè? Ja, meneer. Het mooie van dit systeem, Jan, is, hè, je hebt 2 gasflessen staan, 1 is leeg. Hij detecteert dat automatisch en gaat vervolgens naar de andere gasfles. Ja. Ja. En als er een ongeluk gebeurt, dan Sluit je sluit alles hem af. automatisch helemaal af, hè? Ja. Ja, het is gewoon een geweldig systeem. Nou, dit vind ik ook een hele mooie, leuke uitvinding. Dat hij eruit komt, hè? Ja, dat is ideaal. Anders dan zat je daarachter te Altijd moet je met die flessen te frotten. Ja. Daar hebben ze goed over nagedacht. Jawel, vind ik. jawel. Oh ja, maar dat is wat ik net zei met mijn telefoon. En zo is dat met hier dus ook. Dat groeit, hè. En dat mensen gaan met zoiets op vakantie en worden slimmer en geven dat door. Ja. Nou ja, hier heb je dus... Jan, even een vraag tussendoor voordat we doorgaan. Dat is een achteruitrijkamer Ja. bovenin? Ja. Want dit is zeg maar alleen voor achter, hè? Want je hebt ook systemen, zeg maar bird view, hè? Dan kan je rondom alles zien. Ja, dat heb ik op campers dan nog weinig gezien. Ja. Ik zeg niet dat het er niet is, maar daar heb ik dan nog weinig op campers gezien. Dit is gewoon voor als mensen achteruit rijden, dat heb je prima zicht. Dat zit allemaal. En een tweede deur, dus van hieruit kan je lekker ook zo de garage weer Ja. in. Echt ideaal, hè? Kijk eens even.
En wat een ruimte zeg, aan deze kant. Ook nog allemaal opbergvakken. Ja, ze delen hem echt wel zodanig in dat je kunt weken weg. Hè? Ja, is goed geïsoleerd. Ja. Jan, en de verwarming, die verwarmt ook zeg maar dan de garage mee? Daar zit die luchtverwarming, die komt daar ook in uit. Die komt er ook langs, ja. Dus als je echt heel koud hebt, dan kan je niet echt... Nee, want je ligt daar weer boven te slapen. Hè? Ja. Dus, ja, maar als je dan dingen binnen hebt staan, dan bevriezen die in ieder geval ook niet. Nee. Nou ja, goed, weer het cassettetoilet, hè, zoals je dat Ja, standaard daarin hebt zitten. Dit is de ontluchting van de boiler. Nou, en hier heb je dus een deel van de technische ruimte. Ja. Dit is de viswatertank. Dit is de schoonwatertank. Nou, hier kun je dus de schoonwatertank leegmaken, de vuilwatertank leegmaken. De stroomkabel die komt hier binnen, dus niet meer aan de buitenkant ergens insteken. Die gaat daaronder door. Die gaat daaronder door. Dat is de vorstbeveiliging van de boiler. Zodra als het binnen in de camper 4 graden of lager wordt, plus 4 graden of lager wordt, loopt automatisch de boiler leeg. Oh, dat is ideaal. Dus ja, eigenlijk die kan niet bevriezen. Ja, die kan niet nooit verkeerd gaan eigenlijk. Die kan nooit. Oh, dat is wel een goed systeem dan. Ja, ja. En hoeveel liter kan je meenemen, Jan? Je gaat tank, 120 liter. 120 liter tank, ja, daar kun je wel even mee vooruit. Ja. Ja. Nou, de vuilwatertank hangt eronder, dan mag je plat op de grond gelegen om dat te bekijken. Ja, want de vuilwatertank die wordt via deze 2 tubes worden die gelegen, denk ik, hè? Eentje. Ja. Kijk, dat... En wat in die andere is het dan voor? De schoonwatertank. Kijk, daar zitten ze. Dat kan je ook leeg, ja. Oh ja. Dus de rechtse is voor de vuil en de linkse is voor de schoonwatertank. Nou ja, diesel, het kan er niet genoeg op staan. Er zijn toch nog ooit mensen die gewend zijn om benzine te tanken. AdBlue zie ik AdBlue, hier. ja. Vind je dat een voordeel, AdBlue, Jan, of niet? Ik heb daar persoonlijk geen ervaring in. Moet ik zeggen, want ik mag nog met een oude camper op pad en die heeft dat nog niet. Ja, heerlijk, dat je daar niet over hoeft na te denken. Daar hoef ik nog echt niet over na te denken. Maar hij geeft dat netjes aan bij de verhuur. Ja. Ja, zetten wij er automatisch een kannetje in, want het kan zijn als mensen echt wat langer op pad zijn. Ja, dat ze bij moeten vullen. Ja. Dus zetten we Dit is natuurlijk ook ideaal, hè? Zo'n extra deur voor de bestuurder, hè? Ja, dat is ook alleen maar aan de bestuurderskant dit, Ja. hè, bij een integraal. Ja, bijvoorbeeld, wij hebben er eentje, we hebben helemaal geen deur aan de linkerkant zitten. Nee, we hebben alleen aan de zijkant. Oh ja, dan kan je die oudere modellen. Ja. Ja, die van ons natuurlijk gaat over een oud model. Oude deuren. Ja. Nou, hier zit wel een schotel op. Ah, ja. Bij deze. Dus die is redelijk tot helemaal compleet. Ja, heel veel meer. Grote spiegels. Ja. Ja. Ja, dat zijn gewoon die vrachtwagenspiegels, hè, zoals je dat... Ideaal. Jan, hoeveel PS heeft deze integraal camper? Deze eigenlijk? 120. Hoeveel? 120. 120. En dan kom je mooi de bergen mee door. Ja. En wat is de maximumsnelheid zo'n beetje? Ja, dat durf ik moeilijk te zeggen. Dat ligt ook weer waar je bent. Maar hij kan gewoon een 125, 130, dan moet hij gewoon makkelijk Dat kunnen. kan die halen. Ja, Ja. En hoe lang is deze, Jan? 7 meter. 7 meter bij, hoe hoog? 270, Bij 2,30 30. ongeveer, hè? Ja. Nou, het model ziet er in ieder geval luxe en mooi uit. Mooi afgewerkt allemaal. Ja, en daar verkijken mensen zich op. Hij is gewoon net zo lang als een half integraal. Hè? Ja, Dus, heel mooi. Nou Jan, zullen we eens ja, naar we binnen zullen eens gaan? binnen kijken. Een elektrisch trapje ook weer. Kijk eens wat een prachtige deur. Hier een tas waar je tas op kan hangen, spulletjes op kan hangen. Zat bergruimte hier binnen. En wat ook mooi is, we hebben hier een extra raam. Dus dat geeft allemaal weer extra licht. Licht. En waarschijnlijk hebben we hier ook weer een verdonkingsgordijn erin zetten. Ja. Ja, heel mooi. Nou, we gaan dus naar binnen. Zeg Jan, deze deur is wel erg breed, hè? Ja, dit is de Knaus concerndeur, zoals dat dan heet. En die is dus extra breed, ook extra stevig gemaakt. Raampje erin, zoals je net al vertelde. En die is extra breed en extra luxe gemaakt. Ja, ik vind het heel comfortabel instappen in dit model. Ja. Ja, Jan. Deze camper. Nou, ik zit heerlijk. Dat zie ik. Ja. Mooie stoelen, mooi afgewerkt. Ja, dit zijn pilotenstoelen zoals ze dat noemen. En die zitten ook super. Die kun je in alle standen zetten en draaien. En
Nou, zodat je ook lekker ontspannen kunt rijden. Als je dus hier boven dat bed naar beneden gaat halen, dan moet je dus eerst die stoelen helemaal plat leggen. Dat is niet zo'n heel karwei, maar om dat nu te gaan doen, is me net iets te lang. Kijk, je trekt hier aan die hendel. En dan schuiven ze Dan moet ik langzaam. hem even goed trekken, juist. En dan schuif je, het naar maar dan moet je beneden. dus eerst die Ja. leuningen plat hebben liggen. Ja, Ja, en dan schuif je hem naar beneden en dan krijg je hier weer een royaal tweepersoons bed. en ik zie hierboven ook nog een luikje, dus Ja. je hebt hier boven ook mooi licht. Je kunt ook naar de sterren kijken. Ja, ideaal. Ja. En verlichting. Met verlichting, extra spotjes daar. En wat ook mooi is, de verlichting die hier weer onder ingewerkt is, ingebouwd is. Dat is gewoon LED, hè? Ah, je kan ze allemaal Aantikken. aantikken. Dan gaat hij aan, en aantikken, uit. dan gaat hij uit. En allemaal separaat geschakeld. Ja, dat is maar al dat spul, hè. Dus, dan moet je het wel doen natuurlijk. Oh nee, dat is weer anders. Dat is bij dat bed. Nou ja, dit, het bedgedeelte. Tafel, die is ook weer te vergroten. Zodat je ook hier van deze stoel uit nog mee kunt genieten van je ontbijt of je eten of wat dan ook. In feite kun je dus met 4 personen hier comfortabel zitten en reizen. Ja, heel Dus mooi. het is een 4-persoons waarmee je comfortabel op En, pad kunt. Nou, boven de zitbank zien we hier ook een mooie televisietje zitten. En ook weer voldoende kastruimte hier zo, om de spulletjes op te bergen. Echt prachtig, echt mooi diep, mooi afgewerkt, mooie kwaliteit moet ik zeggen. En wat natuurlijk fantastisch is hier, het dakraam geeft ook weer allemaal extra licht hier binnen. Jan, iets over deze keuken. Ja, voor de koks onder ons die zeggen van nou, ja, het is eigenlijk toch wel net ietsje te klein. Nou, daar hebben ze ook over nagedacht. Dus je kunt hier een extra aflegzetplankje gebruiken. Je kunt uiteraard ook de tafel gebruiken. Dan heb je hier in één keer een zee van ruimte. Een groot kookeiland. Als je hem er ook nog bij betrekt, dan Is kun ideaal. je vooruit. Is Dan, ideaal. Kun je alles klaarmaken wat je wil. ja, dan Dit kun is je echt even. slim. Dan Dit kun je is echt even. slim Ja, geïmplementeerd. dat gebruiken ze al ja, op diverse andere plekken ook. Ooit om te slapen. Ja, dit niet, maar dan kun je dat hier weer maken. Ergens. Nou ja, dan heb je hier dus ideale grote lades. Dus hier kan inderdaad het hele keukenspul mee. Hierboven voor de hagelslag en de pindakaas en alle andere spulletjes die mee mogen moeten. Een hoge koelkast met vriesvak. Dometic. Altijd Dometic. Hier hebben we dus een geïntegreerde toilet en douche. Dat is wel iets speciaals omdat hij dus een tussenruimte heeft. En dan denk je van ja, hoe kan ik dus nu het toilet gebruiken? Nou, dat valt zo niet mee. Voor mannen moeten ze goed richten, maar voor vrouwen lukt dat absoluut niet. Nou, dan verschuif je het wasbakje en voilà. Oh, dat is echt ook weer echt. Omdat ze dus in die kleine ruimte alles moeten maken, moeten ze een oplossing bedenken. En zo kunnen we weer douchen. Ja, echt slim gebruik van weinig ruimte is dit, Jan. Ja, het is woekeren met de ruimte. Ik vind het toch altijd knap dat ze met zo'n klein beetje eigenlijk een compleet huis na kunnen bouwen. Hè? Ook nog weer een ontluchting voor met een dakluikje. Maar dan ook boven het dak zien we weer de mogelijkheid om weer handdoeken op te hangen, om dingen te laten drogen, een jas of zo. Het is allemaal van die handigheidjes. Hè? Allemaal van die kleine handigheidjes. Ja. Nou, hier hebben we het slaapgedeelte. Hier kun je dus ook weer wat we één mooi bed van maken. Als je het een keer doet. Dus dan heb je één groot tweepersoonsbed. En vind je het te warm, dan ga je apart liggen. Dat kan ook. Geen enkel punt. En hoe lang is dat niet?
Wat zeg je? Hoe lang zijn deze matrassen? Deze zijn 2 meter lang. 2 meter lang. Ja. Dat is flink, best wel Ja. eigenlijk, hè? Ja. Zo is die eigenlijk 2 bij hier 2 en hier is je 20 centimeter korter. Ja. Ja. Nou, dit is extra, dit is een accessoire zeg maar. Dit raam. Maar dat is wel zo geweldig mooi hier. Dit is dus Dat is echt sterk echt- kijken op hoog niveau, hè? Precies, dat bedoel ik. En ook weer aan de zijkant, alles weer mooi afgewerkt. Ja. Echt Allemaal mooi- met mooi die hout netjes, gedaan. zodat je er ook iets achter kunt, hè, dat het er ook achter blijft liggen tijdens het rijden. Wat van die opbergnetjes erin. En ik zie daar zo links achterin zie ik stopcontact. Stopcontact en USB-aansluiting. USB-aansluiting. Ja, voor het laden van. En 3 grote opbergkastjes achterin. Waar je van alles in op kan bergen. Kleding. Ja, dat kunnen. En hieronder ook nog weer. Hè. Ja, ik vind het mooi afgewerkt. Ook de achterwand is weer mooi afgewerkt. Ja, hier is goed over nagedacht. Er is echt heel goed over nagedacht. Ja, en de staanhoogte is ook goed. Ik ben zelf vrij lang. En zoals je ziet hier zo, ik heb hier voldoende ruimte nog steeds over om het te bewegen. Zo Jan, dan zijn we weer terug bij het rijgedeelte. Ja. Wat zit hier allemaal op en aan Jan? Want ik zie volgens mij navigatiesystemen ingebouwd. Het is een ingebouwd navigatiesysteem, achteruitrijcamera, dat is allemaal aan elkaar gekoppeld. Dit is een automaat. En ja, verder is het meeste zoals een luxe auto tegenwoordig ook heeft, heb je ook in deze bussen en ook in deze campers terug. Ja, en wat zie ik er voor op het stuur daarvoor? Wat is dat? Ja. Hij geeft aan de snelheid, hè, dus dan hoef je niet daar beneden te kijken. Je kijkt meestal zo en dan zie je daar heel snel wat technische gegevens die normaal ook hier staan. Dat is eigenlijk een extra Ja, display, een extra displaytje. wat veel makkelijker is tijdens het rijden. Ja, ja. Want je kan je ogen op de weg houden en toch kan je alle... Omdat je ook, ja, je moet er nogal spiegelen. Ja, En ja, dan ben je dus je kijkt eerder zo dan zo. Als je zo kijkt, dan ben je daar alweer afgeleid. ja. En als je zo kijkt, dan zie je dat allemaal in 1 oogopslag. Jan, en dit is dan luchtgekoeld, hè? Ja, die hebben altijd, alle campers hebben dus auto-airco. Deze is in principe voor 4 personen bedoeld, Ja. hè? Waar zijn de gordels eigenlijk voor de passagiers? Die zitten mooi verstopt. Kijk, als je maar met z'n tweetjes bent, dan heb je die niet nodig, hè. En dan heb je die daarachter zitten. Nou, prachtig. Inderdaad. Netjes Dat is je niet weggewerkt. nodig. Dan Ja. is alles weggewerkt. Dan zie je ze helemaal niet. Nee. En ze zijn toch makkelijk tevoorschijn aan het toveren als je inderdaad passagiers bij hebt. Dat is Ja. ideaal. Veel mensen die dus dit zien, zeggen, wauw, ik wist niet dat. Ze kennen het merk niet. Daar begint het mee. En dan ja, dat die zo netjes en zo mooi afgewerkt is. Een vergelijkbare camper van een volgend merk kost alweer heel snel 10.000, 15.000 euro meer. Ja. Ja, Jan, nu we het nou toch over geld hebben. Wat kost deze camper nou nieuw? Zoals hier staat. Zoals die hier staat, maar deze is nogal compleet. Hè? Dus daar hebben we nogal wat extra op en aangebouwd. Zoals we dat dan noemen. Hè, dus hij heeft een zwaardere motor, hij heeft al een volautomatische schotel op het dak staan. Hij heeft die tv, cassetteluifel zit er al op, noem maar op. Hè. Dus we hebben hem helemaal flink uitgebreid. Ja, vol opties. Dan kost al. hij 101.000 euro. Ja, nou, voor deze camper vind ik dat toch wel heel erg meevallen. Hè, want als je kijkt naar andere merken, dan zit je daar al stevig boven eigenlijk. Jawel, wat ik al zei, vergelijkbare campers zijn gewoon 10.000, 15.000 euro duurder. Ja, en als je dan nog weer meer merknaam wil hebben, ja, dan zit je sowieso 25.000 euro duurder. Ja. En als we nou kijken naar de basisprijs zeg maar, van deze camper, dus zonder de opties allemaal. Dus zeg van nou, weet je, voor mij hoeven al die opties er allemaal niet zo op. Waar komen we dan ongeveer op uit? Ja, dan zit je op 80. Ongeveer rond de 80. Ja. Dat is echt een mooie prijs voor zo'n grote camper. Ja, dan zit je op 80. Ja.
Ja, Jan, dat is echt een mooie camper hier ook. Over nagelegd, onder hier zo. Ja, Overal die ambiënte Hier verlichting, hè. Hieronder, als je instapt, overal is verlichting. Dus ook s'nachts als je naar het toilet moet of zo, of moet eruit, dan... Ja, goed, je kunt alles schakelen en alles in één keer uitzetten. Hè? Ja. Dus dat gaat vrij gemakkelijk. Nou heb ik het 12 volt circuit aanstaan en dan kun je alles één voor één uitzetten en aanzetten. Dat is helemaal geen probleem. Had deze trouwens ook zonnepanelen, Jan? Nee. Deze is Nee. uitgezonden zonnepanelen. Ja, oké. Nou Jan, dankjewel voor de uitleg van deze integraal camper. Graag gedaan. Nou, we zijn op het einde gekomen van deze video. We hopen dat het een informatief videootje was voor jullie en dat je het leuk vonden. Nou, nogmaals, vergeet niet iets aan commentaar hieronder te schrijven wat je van de video vond. Heel belangrijk, als je ons wil helpen, abonneer op ons kanaal en druk op het belletje. Dan krijg je automatisch een berichtje als het volgende videootje weer uitkomt. Hartstikke bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.